Als er nou één partij is die is nog winnen worst, dan is het? Ja, Bitchem. In Bitchem waard het een van de belangrijkste keertswedstrijden van Friesland spelen. De Van Aysma-partij in de heren-haardklasse. Verslagjouwer Roelof de Vries weer erbij. De hele finale dan in het parcours van Martijn Olijns. Maar fjouwerom in je voor. Maar nu is het al fjouwergelijk, zijgelijk. Belangrijke slag dus. De uitslag is van Marten Veenstra. Wordt er nog wel aardig keer. Maar gaat hij nog achter de boppen? Dat gaat hij in die. En zij is die fjouwerom in vastbrong heel nog voort. En zit het parcours van de man die ze graag winnen wil, Daniel Iziger. Nou maar 4 van fjouwer achter. En het parcours van Daniel Iziger komt op de D. De opslag is er van Marten Veenstra. Die komt voorin. En die keert aan de keert net voorbij. Want nee, Martijn Olijns was net op kweer. Het is nog net zo 4. Nee, op 6-2 slaat Martijn Olijnsma hoest mogelijk de bal kweer. En dus leeft het parcours van Van der Bos nog, maar het is 6 fjouwer. Ze leven nog het parcours van Van der Bos. 4 van fjouwer, 6 gelijk. Alles op neer. De bal komt, oh, boeten. En het is de vloek van het parcours van Daniel Iziger en ik van der Bos. Want ze keert eruit in het parcours van Olijnsma. Rustige vloek op Bitchem, Daniel. Laat zo wijzen, hè? Ja. Hartstikke verklaring boven, of is het ja? Nee, we staan tot 4 instemming gewoon goed de keertje moest draaien. En ja, daarna gaat het eigenlijk, we pakken ons puntjes net meer en we komen net weer in het spel. Dan de finale, een eenzijdige finale. Het parcours van Steenstra. In het onthoudt daar net bolwerkje in het parcours van Martijn Olijnsma. 5 om het 2 en 6 fjouwer en een liedje keert. Dus kies het allemaal. De opslag komt er. Geert Pier Piesma voorbij slaan in die. En die liet het me net weer om te komen. Nee, hè. En dus is de roerwinning. 5 om het 2 en 6 fjouwer. Dit de weest in Bitchem naar het parcours van Olijnsma. Marten Veenstra die van het laatste doet en Pier Piesma.